uitdaging, joh. Levensgevaarlijk in stof. Ja, we hebben hard gereden in stof, maar...
Je ziet gewoon wat er vandaag gebeurd is. Elfrik op zijn kant, Becks op zijn kant, Becks eruit, De Roy eruit, Ruff eruit. Ja, ik ga niks meer zeggen voordat hij me echt in de Buenos Aires staat. Die rijdt hard, maar ja, we gingen harder, dus we moesten de kant. Het zat volgens ons goed, we hadden al drie weer voorbij die problemen hadden. We zaten op de verkeerde brandstoftank. Ja, daarna zijn we toch nog even van trappen gegaan om toch een beetje persoonlijke tijd te krijgen. Ik doe gewoon wat ik zie en samen met Peter en met Martin, en het gaat gewoon hard. Maar wel veilig. Papa die gaat gewoon door met jou. Komt goed, vriend. Als Maarten binnenkomt met de rallyauto, dan nemen we met de monteur Maarten Hol door wat de auto die daar gedaan heeft. Door middel van het lijstje wat Maarten dan maakt, dan kijken wij de auto voor de rest helemaal na. Half kilometer hoog, gewoon één gang naar beneden. Eerst is ze 6, toen is ze 7 hoog. Op een gegeven moment 120 naar beneden. Ja, dat is heftig. Hoe is het gegaan de afgelopen week? Ja, op zich is het wel goed gegaan. We hebben weinig problemen gehad. Een keer een brandstofprobleempje. Nou ja, dan stonden we stil. We hadden een keer een paar weeppunten moeten zoeken. Maar verder, ja, met de auto geen problemen. Waar zitten we? En wat zeggen we dan? Oh! Ja, beste mensen, we zijn net binnen. Vandaag veel problemen gehad.
We zijn halverwege de piste blijven steken met een kapotte veercilinder. Elf tijd gereden vandaag, dus mogen we niet ontevreden mee zijn. Goed, wij gaan op naar Buenos Aires, morgen de finish. Mooi hè? En wat een mooie dag joh. In één keer. Super, dankjewel. Zeker, we hebben nacht doorgehaald en dit is eigenlijk wat we voor gedaan hebben.